is gekoeld een beetje zeker. Ja, die Oh, wat leuk! Nou, hoe leuk is dat om dat cadeau te krijgen? Nou, ik ben slagen. Ik hoop dat ze passen. Anders maak ik snel weer ruilen. Is altijd wat lastig inschatten. Oh, Gaia, komt het goed, jongens. Helemaal heel grote keren, hè? Dat is een beetje stukken. Goedemorgen, een nieuwe vlog. Ik ben in Ljouwert. Ik ga zaken even naar Squallebracht. En Ildo gaat van de morgen even een paar uurtjes naar Omke Remco en Tante Marieke. Omke Remco en Tante Marieke binnen de peetouders van Ildo. En nou, dat vind ik toch wel heel bijzonder, want Remco is de oudere broer van Jelke. En die had een aantal jaren waarom had hij hersenschade opgerond door zinloos geweld. Dus dat was echt een hele rare tijd. Maar wij zijn echt zo ontzettend grutsk en hij doet het zo ontzettend goed. Dus we zijn zo grutsk op hem. Nou, hij had een vriendin, Marieke. En hij is daar zo gelukkig mee. En together doet het zo goed. En ja, voor hun is het gewoon net een optie om bandjes te krijgen. Dus dat, is, ja, dat raakt mijn mama hart. Bij u is het moeilijk om bandjes te krijgen. Het is net zomaar iets, het is net iets vanzelfsprekend. En ja, doet ik dus in verwachting weer van Ildo, Jelke en ik besloten van hey, we gaan ze vregen als peetouders. En nou, dan moesten ze wel even een nadenken, maar ja, ze zijn dus nou de peetouders van Ildo. En ja, dat vind ik toch heel bijzonder en ben ik heel blij mee. Eén keer in zo'n tijd dan gaat Ildo daar een paar uurtjes heen. En wordt ze volop verwend en vertroetelen. En ja, ze is hartstikke mooi met beiden. Dus dat is echt super leuk om te zien. En oorzaam ook. Dus ja, ik ben blij dat we dat zo toen dien hadden. En dan, ja, dan krijgen ze echt een bijzondere band. Dat merk je nou ook wel. Dus dat is wel echt heel leuk. Ik ben heel oud. Ik ben onderwijs naar de omroep, want ik zit in de personeelscommissie van de omroep en het is haast Christ. Dus we gaan even maar de krispakketten doen en de laatste puntjes op een i en dan kan die vanmiddag uitgedeeld worden aan het personeel. Het is al wat ozen zoals we hier van alles betaald, groot feest en al erop en erop. Dat kan helaas net. Dus en het is ook net echt krispakketten uitdelen dat iedereen hem op heli kan. Nee, dat moet in etappes. Dus het is al wel wat behelpen. Maar ja, we maken er wat moois van en ik hoop je dat ze het hartstikke leuk vinden, het pakket. En ja, dat ze dan toch een beetje het crisisgevoel mij naar huis nemen kunnen. Want dat is het leukste van het krispakket, de verrassing ervan. En ja, ja, gewoon dat thuis de lekkere mij omgriemen kist. Dus ja, ik ga onderwijs naar de omroep en nog even de helpende hand bieden. En dan hel ik aan snoer, 2 uurtjes hel ik Ildo weer op bij Omke Remco en Tante Marieke. Ik ben bij de omroep. Zeker even zien dat ik mijn compagnon van PK tref ik in. Ik geloof zo dat Willem de wijze zo. Dus het meeste is ook al dient door haar, maar ja, ik wil toch nog even helpen. Dus ik zit even zien. Ah, hij staat er al. Komt helemaal goed. Goedemorgen. Hey, hallo. Tja, ik zei al hier, je zit me al op te wachten. Hallo. Ja. Ja, wij gaan zo los. Oh, wow. Het is gekoeld een beetje zeker. Ja, die Oh, wat leuk. Nou, hoe leuk is dat om dat cadeau te krijgen? Ik bedoel, hebben we goed betaald, Willem? Ja, Ja? heel goed. Ja, dus ik even helpen jou, want ik steer je wel heel mooi met die camera. Maar dat bedoel ik. Door de eerste helft even in de vriezer en het meeste gaat het op. Dus echt super leuk. Ik ben benieuwd wat ze ervan vinden. Nou, we gaan alles in de tasjes doen. En maar het is thuis wat in de vriezer. Die en samen komen we weer. Hè? Ja, die zitten alvast in de tasjes, de man. En deze als laatste En erin. die als laatste op mensen is Ja. op een heli. Dat liep het mij het hand. Ja, dan bloot het zo koud Ja, mogelijk. dan bloot Ja, het goed zo idee. koud mogelijk. Nou, ik vouw alle tasjes hier. A few moments later. Nou, we hadden nog wat versierd. Ik ben nu nog even een briefje aan het dingfest nietje. Die wat toch al nog even. Christmuziek aan. Wat wil je nog meer? Superleuk. En ik krijg nog zo'n triatlezen oplader. En dan kun je zijn telefoon oplezen en dan laat hij op. Dus
Nou, leuk cadeautje. En dan nog die oorbakding erbij. Toppie. Nou, we gaan alles klaarzetten. Ik zal onderwijzen om Ilda weer op te halen. En dan ga ik je nog correct even om mijn eigen kriespakket op te halen. Want dat mag natuurlijk ook even. Maar dan neem ik Ilda even mee om dat te doen. Dus ik ga naar Oom Remco, Tante Marieke, Ilda ophalen. En dan nog correct even weer om. En dan op. Nee, hoes. Ik ga Ilda weer ophalen. Die hier een heel leuke mannen hoor. En ik betocht me, ik ga nog correct even tiert. Want vanaf 12 uur is het kriespakket op halen. Dus ik ga nog even sportskoffers halen. Want zien je mijn stiekskon bent liet. En hier maakt mijn kwarten zaalvoetballen. Dus dan kun je van beide dingen mooi broek worden. Dus ik haal je nog even sportskon op. En dan ga ik naar de oma op. Vind je het leuk? Oh! Oh! 5 minutes later. Nou, ik ben slagen. Ik hoop dat ze passen. En anders maak ik ze nou weer ruilen. Is altijd wat lastig inschatten. Maar mijn gevoel zei dat dit passen moet. Maar dan word ik dikke voetbalzakken erin. Dus ik hoop dat ik zaken hier blijven bij mij te kennen dat ze passen. En anders gaan we ruilen. Nou, zaken is weer uit de squallen. Die bord duwt bij Bente. Hoi Bente. Hallo. Zaken met aannemen die zaalvoetbals kwam passen. En we kregen nog al je leuke kriiskaartjes. De eerste kriiskaart van binnen. En een peer die binnen van de vlag hebben we die kregen, hè? Maar eens even zien, ook een leuke. Vet schattig. Eén van Vardau. En één van... Even zien, van Lieke. Ik denk dat het zusjes binnen. Dankjewel voor je mooie kaartjes. Die krijg je zeker weten een heel mooi plakje bij ons. Hoe gaat het met de schoon zaken? Passen ze? Ja, Met mijn Chandler's. Of is het te lied? Oh, dit kan mooi toch? Dat kan hè? Ja. Perfect. Yes. Yes. Ik heb dit trek al. Ik ga er zelfs erin. We hebben benieuwd hoe dat liekt. Als het mij dat elastiekje tussen de schoen rest. Hoe liekt het dat? Ik was een beetje van Hij is voor het las. Wie vond me net heel strak? Nee. Zit ze lekker? Ja, Kist er goed bij bal je tekst? ik denk het wel. Er zit hier nog een onder, dus... Nee, het is van in de zaal. Grip. Ja. Nou, je zet ze op tafel. Dan knipt met een touwtje in het spul aan. Dan kan die mij. En nou hier met van het werk, hier met iets heel leuks kregen. Ik zal het even pakken. Sure. Maak je maar eens hier. Oké. Bent er even naast. Even kom. Maak je maar eens even hier. 3, 2, 1. Zitjes. Je zou het gelijk maken. Het is hier. Krukmix. Oeh. Doe ik de oven even nog. Echt goed? 175. Maar had de oven nog. Dan doe ik die even vol verwarmen. En dan wordt het aan in de plating. Kun je hier aan zo mooi opsteken. Ja, zet ze er maar bovenop. Maar dat uit het papierken wij. Dat lukt niet. Dat lijkt wel skerig. Nee, wel. Ja, dat red je hem op. Dat ken je hem. Ik kan hem sturen. Handen normaal, Net bent haar vinger eraken hebben. Bent dat winkel. Hier komen we. Voorzichtig, voorzichtig. Oh, ga je komt het goed, jongens. Helemaal heel grote skeren, hè? Net een beetje sturen. Ja, maar zet ze er maar op. Allebei klaar. A few moments later. Ja, jeugd, ze kind erin. Even zien, er staat op volvaren we die in. We zien 44 minuten op 174 graden. Kort is hè? Nou, doen we dat. Was tussen erin zetten zaken? Zo heet, zullen we een beetje helpen? Ik ga eerst even een spultje erbij. Ja, leven. Die en die saus. Oeh, wie mij ons te beurt, hè? En waar dan als allereerste? Oeh, dit randje in. Jongen. Ik hoop dat ik ernaast ben. Kom op, zaken, doe kist het. Oeh! 1 centimeter. Oké, dat komt het. Nee, ja, Bent is. Bent er weer. Bent u toch geweest? Ja. Ja, hou Ja, op. wat is het? Zaakjes. Oh. Ja. Ja. Oh, Bent, dit wordt nou gevaarlijk. Dingen toch. Oké. Misappel. Misappel. Oh, heel veel. Misappel. Nou, daar praat hij hem, hè? Ah, nu. Oh, ja! Ja! Nee! Nou, ik zal eens een vierde cakeje binnen. Jim, doe nog maar even een ronde.
En dan gaan we aan lekker smikkelen. Dit shit. En doe was net in Bente? Nee, Bente maar niet zo graag appel. Krijgt hij een Oh, en oorkoekje? dat was een bruin koekje, ja. Ja, nou je bent dan wel... Dat was een pak zin aan, maar niet van. Slageremmer was toen net zaken, hè? Ildo is weer wekker, boutjes en op de kof. Treft doet een boutje. Vals we maar de neus in de boeter, hè? Nou jongens, hey, wij gaan even lekker cakeje eten. Wie zo'n ze? Vond je dit nou? Een leuke vlog, abonneer je. En zet hem. Blauw, kom mee. Heb je net hetzelfde downloaden van de Pebbles afstand. Wat een naaien? Chits, vlog, Hey. hoi. Hey, hoi. Doei. Oeh, dat weer wel heel erg lekker. Ja, maar dat zal binnen.